Welkom bij weer een nieuwe video van Caravan Kamperen. We zouden het haast vergeten. Wij zijn dus onderweg naar het Lutterzand. Onderweg naar een Hakema aan weekend. Helene legt even uit wat dat is. Oh, ik leg het even uit. Nou, Hans zei een tijdje geleden, oh, ik heb nou wat leuks op Facebook gezien, daar gaan we heen. Ik zeg, nou, wat is het? Ja, een Pimpfestival, haak maar aan. Ik zeg, nou, moet je eens even luisteren, een Pimpfestival. Daar zijn alleen maar retro caravans. En laten we nou geen retro caravan hebben. Nog niet overigens. Die komt er ook niet. Ik wil er zo graag heen. Ik ben al retro genoeg. Oh ja, vind je? Dat valt nog wel mee. Nou, en wat heeft Hans toen vervolgens gedaan? Die heeft er gewoon een mail ingestuurd. Of hij welkom was met de caravan. Nou, lucky him. Hij mocht komen. Dus we hebben ons opgegeven. En het is de bedoeling dat we daar een lampion gaan haken. Hans gaat dus haken daar. Helene gaat haken. En nou, we konden de kleur dus al uitzoeken. En dat is altijd nog wel een dingetje bij mij. Want ik denk van, oh, dat vind ik wel leuk, dat vind ik wel leuk. En keuzestress. Maar ik heb toch gekozen voor een grijze. Ik dacht eerst, ik doe caravan kamperen oranje. Maar ja, dat is ook weer zo oranje natuurlijk. Dus ik heb een muisgrijze genomen. Nou, en we zijn aardig laat. Dat lijkt wel zo'n Knowjet, zag je hem? Ja, dat is ook retro. En we zijn aardig laat nu. Hans moest nog werken. Die had nog vergadering om 3 uur. Dus het is nu inmiddels bijna 5:30. De eerste avond gingen we gezamenlijk eten. We moesten allemaal wat meenemen. Nou, ik had in de app gezet, ik neem wel kippenpoten mee. Kom ik bij Bram stappen vanmiddag. Alles op. Alles op. Nou, en morgen krijgen we een buffet. Daar kon je je voor opgeven. En ik dacht, ach, dat is vast gezellig. We doen gewoon mee. Nou, en dat was eigenlijk wel waar we dan naartoe gaan. We gaan het zien. Het is midden in de bossen van de Lut. Ja, ik had al op foto's gezien dat het één zandplas is. Een groot bosgebied aan de grens van Duitsland. Dus wel een mooi gebied daar. Ja, ik ben zeer benieuwd. Er zijn veel dames die alleen zijn. Zelfs één met een tentje. Oh, want die mogelijkheden. Dus als die niet wakker was, nou ja, misschien dat ik vanavond nog thuis slaap. En Niels is vanmorgen bij de kaaschirurg geweest en dat was toch heftiger dan verwacht. Maar liefst 4 verstandskiezen. Ja. In één keer eruit. In eenmaal. Dus. In één tour. Nou, ik zeg eerst, ik ga niet. Ik blijf gewoon thuis. Maar ik vond hem eigenlijk wel aardig goed te pas vanmiddag. Dus mijn moeder die zit er vanavond even bij. En nou ja, het is een klein stukje rijden. Dus ik denk dat ik vanavond gewoon naar huis rijd en dan morgen vroeg weer terugrij. Dus ben ik ook zo'n ontaarde moeder. Ah, val mee. Ja, hij zag het zelf niet zo. Hij is blij dat je weg bent te zeuren. Ik ben bijna 18, zegt hij. Dus, Ja. maar toch. Beetje een vervelend gevoel bij. Hallo. Caravan is een beetje onrustig in het wippen. Hoe komt dat? Er zit niet zoveel gewicht in de bus. Oké. Het is net een vrachtauto. Je kan maar het beste 30 ton erop pakken. Dan rijden ze het beste. Maar goed, om nou 30 ton om een busje te pakken, dat is ook al hard. Maar jullie snappen wel wat ik bedoel. Dus wat is die nou weer van plan? Actie. Wat een mafkees. Ja, onze Leonier heeft rare Het kostgangers. busje trekt er zo voor. Nou, ze is even aan het aanmelden, voor zover dat gaat. Als het goed is, hangt er een zakje aan de deur. Ze lacht, dus ze heeft wat. Nou, we zijn op landgoedcamping Het Meuleman. Ik ga ervan uit dat we gewoon rechtdoor moeten. Oh, we zijn niet de laatste. Wat dan? Dan moeten er nog 3 hierna komen. Oh, nou, gelukkig. Dus, dat scheelt. Veel plezier tijdens het Haak maar aan weekend. Locatie 25. Nou, dan moeten we maar eens even kijken waar locatie 25 is. Wat? Oh, dat hebben ze hier. Oh ja, we hebben de Duitse bakker. Oké. Even kijken, wij zijn denk ik hier. Ja, receptie. We rijden dus door. Ja. Dan gaan we rechts. En dan staan we daar. Nou, zullen we maar schoonrijden? Ja. Ik heb geen idee. Hoi!
Hi Dennis. Hallo. Hoe is die? Goed, goed. Jou ook? Ja hoor. Lang niet gezien. Nee, heel lang niet. Nou, hi Anno. Hoi. Ja, we zijn weer bijgekomen. Houdt niet over. Nee. Hallo. Hallo. Het is wel bossig hier, hè? Heel bossig. Dat zal een plankje kosten, denk ik. Hoezo? Hij ligt op een tossen. Oh, En weten jullie wat een tossen is? Twents woord. Ja, een tossen. Leg het maar uit. Ik denk dat hij loskomt. denk je? Ja, dat denk ik wel. Nou, ik weet het wel zeker. Oh, zo'n beetje ook niet. Kijk, hij is echt wel een heel groot stuk van de vloer. Zie je? Wat blijft hij nou doen dan? Ik denk dat hij niet verder kan. Nou. Die gaat er niet uit. Pas op joh. Wat gebeurt er? Dat weet ik niet. Is niet goed, denk ik. Niet goed, niet goed. Als je daar met je hoofd onderaan gaat staan, had je Ja, dat hele maar ding dat- op je hasses gehad. Maar dat doe ik niet. Kijk, dat zijn van die dingetjes, daar kom je dan achter, hè? Ja. Dus aldoende leert men. Daarom. Kijk, nou moet hij. Nou moet hij goed gaan. Nou, dat wordt een hoge instap. Mag wel bijna wel zo'n staakerven trap hebben. Nou, hoop maar dat de andere pootjes wel aan de grond komen. Deze komt toch ook nooit aan de grond? Hè? Deze komen ook nooit aan de grond. Ja, nou, maar daar heb ik ook wat op. Ik wil zeggen, dat kun je toch al wel zien. Oh ja. Dus die had je wel bij je. Jazeker. Ja, die horen eigenlijk onder de stempels. Maar goed. Hoef je er daar geen onder te leggen. Hè? Nee, onder die niet. Dan ga je meer straks op deze. Dat is naar de grond komt. Hier, wat denk ik ook wel aan de grond. Andere kant ook wel. Een beetje scheef liggen is niet erg, maar Nou, een beetje heel erg wel. Want dat moet hem zijn. Ik denk dat ik een keer aan nieuwe pootjes zit. echt? Ja, Kan toch niet zo stuk zijn? nee, maar is krom, zie je dat?
Gewoon zo eens willen kijken. Dan heb jij één idee. Dat heb je niet goed. Hij gaat niet verder. Oh jee. Iets ergens over het hoofd. Die heb je los? Ja, die heb ik los. Die heb ik los. En hij draait wel op. En hier stop ik mee. Draai eens door. Voel maar eens. Hij zit hier in het mechanisme vast. Oh oh. Ja. En zijn die schuifjes die zijn open? Alles kan stukken, Dennis. Maar niet nu. Niet op het haak maar aan weekend. Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Maar leuk dat jullie gaan haken met z'n tweetjes. Ja, hè? We hebben heel veel zin in de hand. Met de haak. Wat raar. Hans even serieuze business nu. Serieuze shit. Ja. Want hij draait wel gewoon rond en dan stopt hij er daarmee. En het is... Nee, die klemmen niet, hè? Die schoortjes. Daar gaat hij. Wat heb je nou gedaan dan? Ik heb hem even in gedachten genomen. Ja? Oh. Zoals ik zoveel in gedachten neem. Ja, ik wil zeggen. En dan gaat hij verder en dan dopt er hele ding eraf. Ja, dat is een boel. Ja, pootje even recht onder die. Ja. Die kerel en geen ene. Wat een ene. Ja. Maar je bent hem dus echt elektrisch. Nee. Maar ik vind het wel leuk. Het lijkt mij eigenlijk onhandig. Ik weet niet hoe ver hij hem doet. Hij is helemaal Ja, uit. hij zegt kluk. Ja. Ja, hè? Ja, nou maar hopen dat je hem weer naar binnen krijgt. Anders wordt het een standy mesje. Ja, zo. Het is wel ogen instappen, hè? Ja, dat zeg ik. Het is wel, hè? Ginds in de vette is de kapschuur. En de mensen al aan het eten. Oh, ik doe weinig vandaag. Nou, maar dat hoeft toch ook niet? Welke boor je daar nou in? Andere? Ja, roestvrij stalen. Is dat voor zand? Nou, weet ik niet. Dan zeggen ze toch altijd zand? Maar deze zeggen geen knap. En die heb ik eigenlijk alleen voor de Peggy Pack ankerplaatjes. Oké. Dennis bekijkt het even van de verte. Een beetje netjes staan, toch? Ja, dat is waar. Nou, stoelen naar buiten. Ik vind het wel goed. Ja, Ja, denk ik. en vooruit. Zijn we geïnstalleerd? Ja, Volgens mij wel. maar je hangt een beetje scheef. Ja, dan wil ik maar wat zeggen met de camera's die daar. Dat mag je wel. Oh ja. Ook waar. Ik wou zeggen, ik wist wat het was. Is die nou beter? Nee hè? Nee, met de camera zo. Vandaar, dat is hier niks secuur dus. Zit je nou Dennis en Anouk alles op te eten? Anouk kan heerlijke pizza's maken. Zeker. Echt. Beter dan haken. Speciaal. Ja, nou dan gaan we zo zien hoe jij gaat haken. Ja. Misschien ontdek ik nog een talent. Ja, als we mee mogen doen hè. Ho, Denk ik ho. niet meer. We hebben net gezien dat de uitleg al geweest is. Oh, de tasjes worden al uitgedeeld zie ik. Welke kleur had jij? Ik heb geen kleur opgegeven, dus dan krijg je gewoon, Oh ja, die crème zandachtige. ja, dat klinkt vrij veilig. Wat had jij dan? Ja? Grijs. Zo'n kleur grijs. Hoop ik. Mooi. Denk Heel mooi. Is het heet? Nou, weet je. Een beetje. Ja. Of je doet het goed.
grapje maakte, maar ik heb echt nog nooit gehaakt. Je hebt nog nooit gehaakt, Anouk. Nee, je doet zo. Ja, ik doe zo. Heb je hem zo? Ja. Nou, dan steek je... Oh, vast. Wat een grof gaat nog niet, daar zit één dan niks weer. Dan druk je dit zo door die haak naar onderdoor. Ja, dan haal je dat draadje op. Nou, we zijn hier dus op camping het Meuleman volgens mij, hè? Dacht ik. Nou, Dennis is al gevlucht. Dennis denk ik wegwezen. Koffie. Oh, je hebt een nieuwe machine? Ja, En wat gaat erin dan? Cupjes of gewoon koffie? alle twee. Oh, dat zijn dan andere cupjes. Van die grote. Ja, nee, je kan er Oh, gewoon gewoon Nespresso. deze in doen. Je kan de die pads erin doen. Koffie voor de... Senseo. Oh ja. En je kan Oh, dat is een leuke dan. Gewoon koffie. goeie. Oh. En wat is dat voor ding? Van Prinses. Oké. En qua gewicht prima. En qua vermogen 1100 watt. Oké. Dus dat is ook prima. Ja, heel blij mee. Oh, dat zal best ja. En zeker als je verschillende dingen kunt. Nou ja, je hoeft nou maar één apparaat mee. Ja. Hoe het allemaal werkt, dat is voor mij de eerste. Oh, je lekt water. Och, jeetje. Nou ja, dat dus. Dat is voor mij de eerste keer. Oh, maar dat komt goed. Ik ga even een vestje aan doen. Oh, doe dat. Nou, hier binnen in een of ander schuurtje. Waar het er eigenlijk wel heel gezellig uitziet. Een zitje. Mooie spekstenen in de hoek. Mini-biep. Tafeltennis. Nou, en nog een heuse bar. En dan buiten het kampvuurtje. Heerlijk. Nou, Anouk, how's your haak experience? Nou, helemaal goed. Ik ben bijna het eerste... Ik moet wel een beetje doorhaken, want Helene is sneller dan ik. Je bent vingervlug, man. Ja, dat kan ik wel, maar... Voor de eerste Wat? keer. Vingervlug, oh ja, vertel. Moest allemaal weer uitknippen. Oh, ja. Ze hadden net ook al bij mij over takkie in het bos. Oh, takkie in het bos. 6 tellen. Ik zeg, hoe ging 14. Kijk, 15. ik zeg wel een stakkie. Ik zeg nou even zo, want ik heb erg harige benen. Oh, Takkie in het bos. Is het nu dan zo? Is dit goed zo? Ben ik dan nu klaar? Ja, hoe? Ja, niet klaar, maar... Nou, dan moeten we dus die ronde Kan nog. sluiten. En dan heb je net bij die eerste heb je Oh ja, één nee, losse hij gaat op de gehaakt brand is en dat. daarna weer 15 lossen. Dus dan moet je in die eerste steek je in. In die dus. Ja. Dus die heb je gewoon erom. Dan steek je er doorheen. Uiterste Dan haal concentratie. je de draad erdoor. En dan haal je hem er direct nog een keer door. En dat is een houvast. Nou, daar zit het hele comité. Zit te haken. In het bos. Op eigenlijk een fantastische plek. Prachtig mooie oude kervens. Eribaatje. Helemaal een gehaakte parasol. Daar komen we morgen nog wel even op terug, denk ik. Kijk eens, wat een oase hier in ons mooie Twente. Wie had dat gedacht? Het ziet er toch fantastisch uit, het Lutterzand. En dat op steenworp afstand van onze woonplaats. Nou, niet gedacht dat het hier eigenlijk zo mooi was. Het is toch prachtig. De Dinkel loopt hier vlak langs. Er ligt tussen Regge en Dinkelenland ons mooie en nerige Twente. Nou, zoals we al zeiden, zitten wij dus op een Haak maar aan weekend. En nou ja, dat wordt georganiseerd door een of andere retro club. Deze set is overigens te koop, maar daar vertelt de eigenaar morgen nog wel even meer over, of verderop in deze video. Daar komen we nog wel even uitgebreid op terug. De beste man wil wat anders hebben, dus en deze staat te koop. En hij is heel leuk van binnen, dat kan ik jullie nu al vertellen, want op de beurs, als jullie even teruggaan in de tijd, op de beurs in Utrecht zijn we hier ook al in geweest. Dus iets met een platenspelletje in het aanrecht. Misschien weten jullie het dan. Dus, nou, daar staat ook nog een oude kleine Betsy, oude Predom.
Tenminste, ik denk dat het een predom is, maar dat weet ik niet eens zeker. Oude Eriba, een tag. Ja, en vanaf nu is Helene natuurlijk helemaal wild, want dan wil ze helemaal graag zo'n retro caravan hebben. Dus. Nou, maar het is in ieder geval, het ziet er hartstikke gezellig uit hier dus. De dames zijn druk aan het haken. Anouk had nog nooit gehaakt. Nou, Helene die kan dat als geen ander. Maar ja, Anouk die is aan het leren, dus het komt vast allemaal goed. Hoe bevalt die nieuwe toy? Ja, goed. Ja? Ja. Hij gaat hard, hè? Hij gaat te hard. Is het een Tim en Melissa ding? Is het Ja. dezelfde, zeg maar? Ja, dit is een beetje hetzelfde als Melissa heeft. Ja? Alleen Melissa is nog ietsje krachtiger. Ja, precies. Maar dit is van hetzelfde merk. Ja, dus dit is 2 keer, uit mijn hoofd, 800 watt. Oké. Melissa heeft 2 keer 1000 watt en Tim heeft 2 keer 1200 watt. Oh, die gaat nog iets groter. Ja. Dus, maar deze is ziet er al heel spannend uit. Ja. Dus En hij vindt het prima hier in het bos. Nee, nou prima. Maar dat kan niet toch wel mooi? Ja. Wat wil je raken dan? En ik, Jan Bom. Ja, nou precies. Ja, dat ben ik zelf. Ja. Dus nee, maar hier op de camping gewoon rustig aan. Net eventjes buiten de camping. Oh, dan gaat Ja, even. Hoe hard gaat hij? Even voor de... Oh, 55 heb ik gehaald. Oh, 55. Dat is echt hard. Ja. Maar dat moet je niet doen op de camping. Nee, precies. Dat kan Dus er zit hier een speed limit erop en Ja, die goed. gaat erop. Maar goed, als je de jeugd meegeeft, dan halen ze de speedlimit er zo af. Ja, Daar hoef je niks voor te doen. Die weten dat sneller dan jij, hoe dat Ja. omzeild kan worden. nou ja, hij kwam er zelf mee. Oh, oké, ja, precies. Ik ken het. Wel, we hebben hem iets opgevoed, papa. Ja, Ja. maar goed. Nee, maar het is, hij is krachtig. Dus in mooi. Oostenrijk kan hij zo meteen de bult op. Nou, daar gaat En daar het gaat om. het om. Super. Ja. Dus even kijken hoe het met het haken gaat. Ja. Dan haal je de draad op. Ja, trek hem er maar door. En dan direct weer door dat lusje wat je op je haak had hebt. Ik heb er niet heel veel verstand van, maar het ziet er een beetje xig uit, Anouk. Dat is een Zo. houvast. Ja, en dan doe je dezelfde met de middelste. Nou, de brand is er goed in daar. Heerlijk. Heerlijk dicht bij het vuur. Abrikozen met amandelschaalsel. Dat is een kersenkruimel en dat is een abrikozen. Oké. Dan denk ik dat Echte Limburgse vlaai, hè? Nou, neem maar. Ja? Oh, die zijn echt heel lekker. Ja? En welke heb jij? Ik heb die achter. Geen idee wat het is, maar het is echt lekker. Hebben we het koud, dames? Nou, gaan we naar binnen toe. Hier links om die nugget heen. Ja. Kampeerklets. Die kregen we van Dave en Annemarie. Ja. Je moet de kachel nog wel aan. Jee. Hans, wat is het ultieme campinggeluid? Een tentrits. Ja, Ja, dat is of het pruttelen van koffie. Afwassen of afdrogen? afwas. Afwassen. Geen 1 voor 2, want dat doet hij toch niet. Jawel, dan afdrogen. Waar kun je echt niet zonder op vakantie? Nou, op deze camping een level systeem. Ja, inderdaad. Wat is het beste advies dat je aan iemand kan geven die voor het eerst gaat kamperen? Begin er niet aan. Want het is zeer verslavend. We hadden Niels zojuist aan de lijn. En hij heeft nergens geen last Nee, van. Niels heeft 4 tanden getrokken. 4 Ja, de verstandskiezen. keichirurg dan. Ja, een kaakchirurg. Hij heeft nergens geen last van. Nee. Mam, je komt niet thuis. Dus, maar we zijn niet zo ver weg. We gaan morgen nog even Norton verkennen, denk ik. Dat denk ik ook. Ik weet het niet. Misschien dat iedereen doorgaat morgen, maar we hebben vernomen dat we 1 uur vrij zijn. Daarom, wij gaan even naar Norton en dan gaan we even een fles Ron Miel halen. Want dat is de vorige keer tijdens het CFCK weekend hebben ze een goede burgemeester gemaakt. Maarten, waarvoor dank. Ja. Ik wil dat ik het heel erg koud heb. Dus, Boe. ja dat kan, maar Dat had ik al sinds ik daar vanavond buiten zat. waar geeft hij aan dan? Want als Niet die- meer warm geworden. die geeft nog 17 aan, dus zo. Ik denk hoor dat ik daar red met die lantaarn hoor. Oh, zo. Ik ben net bij 103. Ja, oh. Daar ben je zoveel kun je mee haken. Ik haak wel. Stakken met die nalen. Nou, Ja. we bedanken jullie voor het kijken. Steek een duimpje omhoog als je een leuke video vond. Abonneer even op het kanaal van Caravan Kamperen. Met een belletje. Mis je niks. Hypen, alles, hele rattenplan. www.caravankamperen.nl
ook niet vergeten dus. Daar staan trouwens de foto's op van het CFCK weekendje. De foto's van Peet en Doeke. Dus Ja, als jullie dit zien is dat ongeveer 2 maanden geleden. maakt niks uit, maar toch even kijken op www.caravankamperen.nl. Peet en Doeken hebben echt mooie foto's gemaakt. Ja, waarvoor dank. Ja. Nogmaals. Hartstikke bedankt.